Kortrijk Club Brugge. Ivan Leko zei na die 0-0 in de Champions League, we moeten met de hymne van de Champions League in ons achterhoofd richting Kortrijk reizen. Wat bedoelt hij daarmee? Club Brugge kan niet spelen als ze tegen Atletico spelen, kan niet spelen als ze tegen Dortmund. Want dat je dan geen resultaat haalt op de manier waarop, dan ga je een enkele Brugge-supporter tevreden kunnen zijn. Dus ze moeten, het is Club Brugge, ze moeten het gaan aanpakken met aanvallend voetbal, bewegelijk voetbal. En in Kortrijk weten we dat. Ik heb het ook jaren meegemaakt, dat is een ongelooflijke moeilijke verplaatsing. Ik zie Brugge winnen en ik zie dat zelfs gebeuren, Jan, met een goal van de man die volgens mij de gouden schoen moet krijgen. Van Aken. Hans Van Aken. Ja, mee eens, dat is de gouden schoen, Hans Van Aken? Ja, je hebt er drie gewonnen, dus ja. Ik denk wel dat hij op het moment de grootste kanshebber is. Hans, als ze hem nu niet geven aan Hans, dan moeten ze dat spelletje afschaffen. Ja. Hij heeft het al eens een keer niet gekregen dat hij het verdiende. Ik vind, Hans Van Aken de gouden schoen niet geven, dat ze dan de boeken maar sluiten en geen gouden schoenen meer. Mm. Ja, maar dat gaat ook. Je bent wel streng, Jos, je bent streng, hè? Ik ben streng, omdat ik vind... Er zijn veel voetballiefhebbers die Hans Van Aken niet graag zien spelen. Waarom omdat niet? Het een lange slungel is, zoals jij, heren, grote jongens bent. Maar de manier waarop hij een bal behandelt, dat is pure klasse. En daar moet natuurlijk Leko wel in gelijk geven. En dus de verdienste van Leko, dat Van Aken nu wel rendement haalt. Fan van Hans Van Aken? Ja, ik vind het een hele goede voetbal. Als je naar een grote ploeg komt... Er zijn er niet veel die van de eerste dag hun stempel kunnen drukken. Dat heeft wat tijd nodig, zeker Belgische voetballers, dat heeft wat tijd nodig. En als je dan dat talent hebt en je krijgt op een gegeven moment het vertrouwen, ja, dan zijn ze vertrokken. Hè? Ja. Voilà, ik sta op één lijn met jou. Opvallend ook, jouw drie keer de nul in de Champions League. Resultaatvoetbal, voor of tegen. Ja. Maar ja, een Horvat, een Mechelen ook vooral, dat zijn mannen die toch stappen zetten. Ja, tuurlijk. Zonder Mechel, daar ben ik wel over verbaasd. Ik had nooit verwacht dat hij dat niveau ging halen. Ik heb hem helemaal in de ging zien spelen in Club Brugge. Ja, dat was echt niet goed, zonder vertrouwen. Ook onder Leko bij Sint-Truiden dat vertrouwen kreeg. Dus als hij niet naar Sint-Truiden gaat, is dat volgens mij voorbij. Mm. Dan is dat voorbij. Dan gaat hij misschien niet in eerste klas gaan spelen, maar gaat hij misschien nog een reeks lager moeten spelen. Mm. Ik ben er bijna 100% van overtuigd nu dat de samenstelling van de ploeg, dat Leko die op bord schrijft, dat hij begint met Mechelen en dan de rest erbij invult. Ja. Zoveel vertrouwen heeft die jongen gekregen van zijn trainer. Hoe Leko met al wat er gebeurd is nog overeind blijft, Jan. Ik denk dat die man toch wel... Wat bedoel je, Jos? Slapeloze nachten. Ja, wat er allemaal gebeurd is met die omkoopaffaires en met alles. Wat er allemaal bij... Dat hem vastgezeten heeft, vergeet dat niet. Hè. Het is natuurlijk nog niet plezierig. Hè. Nee, dat denk dus ik ook een niet. Nacht binnen zit, dus dat zal wel iets gebeurd zijn. Mm-hmm. Maar over wat gaat het 100%? Mm-hmm, dat weten we. Ja, gaat het niet over miljoenen? Gaat het over een klein beetje? Want Maar het is mentaal. Heel zwaar. Tuurlijk. En je moet dan toch blijven presteren als trainer. Tuurlijk. Want de resultaten moeten blijven komen. Juist. Of met Wipje ook buiten. Hè, ja, natuurlijk. Pronostiek, Jos, Kortrijk Club Brugge. Kortrijk Club Brugge 1-2 met de winning goal van Hans Van Aken. Ja, ik denk dat het ook zoiets gaat worden, 1-2. Ja, oké, goed. Maar ik weet niet wie de winning goal gaat maken. Ja, hij heeft dat op zijn papier Jos staan. Jos heeft dat al op. Jos heeft alles opgeschreven.